Hey, hallo. Ik heb vandaag Ineke Willems uitgenodigd. En zij is een goede vriendin van ons. Zij is vitaliteitscoach en komt uit Os. En zij kan mij alles vertellen over mijn calorieinname, hoe ik het doe. Want ik wil, natuurlijk wil ik mijn doelen gaan behalen. Afvallen en een strakker lichaam. En zij kan mij hierbij helpen en advies geven. En bij jou is het altijd maatwerk, toch, In? Ja, klopt. Heel erg. Kijk echt naar de persoon zelf. Mm-hmm. Dus we gaan kijken wie ben je, wat doe je, wat is je levensstijl, wat zijn je verhoudingen in lichaamslengte, lichaamsgewicht. En dan daarvan gaan kijken wat zijn je doelen. En daar kunnen we een perfect plan op maken. Ah, okay. Ja. En nou ligt bijvoorbeeld zo'n doel al voor mijn neus. Je had gekeken naar wat ik graag eet en mijn gezinssamenstelling. Ik heb een man en een kind. En die hebben natuurlijk ook bepaalde eetbehoeftes. Ja. Wij hebben een tijdje koolhydraatarm gedaan. Ja, dat bevalt, maar als je daarmee stopt, dan komt alles weer goed aan. Zoals we gemerkt hebben, we hebben een tijdje gescheten, dat is het ook allemaal niet. Dus wat maakt jouw plan nou zo bijzonder en waarom werkt het dan zo goed? Ja, het meest belangrijke is bij een plan dat het vandaag werkt, morgen werkt, over een jaar werkt, maar over 10 jaar ook nog werkt. Mm-hmm. En een plan moet eigenlijk gewoon een complete verandering voor jezelf gaan worden, wat haalbaar is gedurende je hele leven. Okay. En dat is ook de reden waarom ik het zo maak, dat het toepasbaar is op je volledige gezinssamenstelling. Want het gaat niet alleen om jou, nee. Het hele gezin gaat daarin mee, omdat iedereen achter jouw beslissing moet staan en je ook in steunt. Ja. Dus als je gaat zeggen, hey, wij eten totaal geen aardappelen, want het gezin houdt niet van aardappelen, dan ga ik niet tegen jou zeggen, jij moet aardappelen eten, want er is geen goed of fout. Er zijn alleen keuzes, want we zijn heel rijkelijk verdeeld op deze wereld met fantastische voedingsproducten. En wat ik voor jou heb gedaan en voor manlief en zoonlief, is dat ik die samengesteld heb, waar je er dus allemaal van kunnen eten. Alleen het verschil is dat jij bepaalt hoeveelheden mag eten van product X en jouw man waarschijnlijk iets meer van product X en jouw kind daarin meegaat. In afhankelijk van zijn smaak en zijn behoeften. Ja, want wat ik hier zie is eigenlijk gewoon heel normaal eten. Ja. En wat ik zo fijn vind aan Ineke, je hoeft geen complete supermarkt nog te gaan kopen. Het is gewoon, wat heb je in je keukenkastje? Ja. Waar eet je het graag? Dus we gaan zo ook even in mijn keukenkastje kijken. Dat is spannend. En Ineke gaat een advies geven, wil je goed bezig zijn, eet dit dan vooral niet, want ze is en zo. Ja. En we gaan een keer een aflevering maken over etiketten lezen. Mm, hoe lees je een etiket en wat zit er dan wel in en wat zit er dan niet in? Ja. En, want we weten het allemaal wel, maar weten we het dan ook echt? En waar word je voor de gek gehouden? Want daar zijn ze ook in. Ja. Is light extra light? Ja. Is, waar staat het er nog meer allemaal? Vetarm, zonder suiker. Ja, suikervrij. Laag in koolhydraten. Dus ik ben heel erg blij met mijn plan. Ik ga je de komende paar weken mee werken. Ja. Wil je hier meer over weten? Kun je naar welke website? www.iwill.nl met een streepje tussen de i en de w. Ja, ik zal hem ook onder in de opmerkingen zetten of onder bij de commentaren. En dan wil je er meer over weten, kun je bij Ineke Willems terecht over voedingsadvies, vitaliteit en wat werkt voor jou. En ze maakt een perfect plan voor jou, maar ook in de gezinssamenstelling en iets wat werkt nu, morgen, over week, maar ook over... Ja. Lange tijd. Zeker. Ja. En het is ook heel goed om te weten dat ik voor iedere cliënt altijd zo maak dat het hoeft niet altijd wit te zijn. Want je hebt ook een keer een verjaardag en je hebt ook een keer een feestje. Mm-hmm. En we zitten bijna in de vakantieperiode dadelijk die eraan zit te komen. Een barbecue. Ja, weet je, daar wil je ook aan meedoen. Dus hoe ga je daarmee om? En daar leggen we ook altijd plannen voor vast. Om te kijken hoe dat past binnen een weekschema. Want je eet niet voor een dag. We eten meestal voor een week. Mm-hmm. En daar maken we meestal plan op. Dus dat is ook goed om te weten. Ja. Zullen we even in het keukenkastje gaan kijken? Ja, oké.